Een bijzonder gezicht op de startbaan van de Loutervleenbasis. Er staan geen F-16's klaar om de loft in te gaan, maar al hier sportvleentuigjes met erin chronisch zieke en gehandicapte baan met haar familie. Het is de Hoogvliegersdag. Haast 50 baan van tussen de Sais en de Santjenier uit Friesland en Greensland binnen uitnodigen voor een rondvlucht om even een dag te vieren dat ze ziek binnen. Ja, we doen dit omdat we natuurlijk voor die band heel leuk vinden, maar stiekem vinden we het zelf ook wel heel erg leuk om te doen. Vliegen vinden wij natuurlijk hartstikke leuk. En als je ziet hoe blier en die band binnen, maar ik de ouders, ja, dat is eigenlijk het mooiste wat je zien kan op zo'n dag. De band had de dag van haar leven. Heel leuk. Ik heb ook zelf gevlogen. Dat was ook heel cool en dat ging ook af en toe helemaal scheef. En als je in één keer hoog ging of lager, dan voelde dit helemaal in je buik. In het begin was het in één keer wel toen voelde dit heel snel in je maag, maar later ging het wel. Op de basis ben je nog volle meer dingen te zien, die als orenvleentuigen en een blusauto. Man die in heer meer hoe de Hoogvliegersdag.